En dat zeg ik natuurlijk als Erik van den Burg, dat zeg ik als staatssecretaris, dat zeg ik ook gewoon namens de Nederlandse regering. Hiermee laten we zien hoe belangrijk menselijkheid is, hoe belangrijk gewoon medeleven is. En, want tenslotte zit hier ook een premier van Aruba en een staatssecretaris van Nederland. Het laat ook zien waarom het Koninkrijk dan ook gewoon zegt, als het er werkelijk toe doet, dan staan we ervoor. We zijn bijzonder vereerd dat u ook hier bent voor het team die zich zowel hier lokaal heeft ingezet, maar ook degene die op die ochtend naar Venezuela zijn gegaan. Een paar van ze hadden ervaring in Haiti, dus men wist ook wat men kon verwachten daar, hoe uitdagend de situatie is en ook hoe psychologisch zwaar het is. Als je met de mensen praat, dus toen we op straat gingen, precies op verschillende plaatsen waar de gebouwen ingestort waren. En dan krijg je verhalen, dus er was een man, dus hij vertelde, ja, hij staat daar, weet je, wil u water? Ja, maar voelt u zich goed? Ja. Ja, ik heb net mijn vrouw, mijn 3 kinderen en mijn moeder uit de ramp gehaald. Ze zijn allemaal gestorven. Zei je, heb je hulp nodig? Ga je een beetje rusten? En hij zegt nee. Als ik hier blijf en andere families helpen om hun familie uit de ramp te halen, dan voel ik me beter. Maar ik heb alles verloren. Dus dan denk je even hoe deze mensen doorgaan. Dus hoe gaan ze opnieuw beginnen? We hebben samen met USAR Nederlands gewerkt, een aantal dagen. We hebben een paar dagen in de camp, in de hospital, veldhospitaal gewerkt en dan de laatste dagen op straat. En daar kan je wel zien wat er is gebeurd. En je voelde de angst, je voelde de pijn van de mensen. 12 dagen lijkt veel. Het is niet veel, het was niet genoeg. De meeste van ons wou meer doen. Heel hard gewerkt. En we zijn blij met ons werk. We zijn heel blij met ons werk.